Dat ik me altijd afvraag, waarom zijn eigenlijk alle boten wit? Ja. Nou, Alle boten zijn altijd wit. Nou, als we naar net alle jaar. Vind ik heel raar. 400% De meesten zijn wit, maar net alle jaar toch. van de boten zijn wit. Ja, ik vind dat gek. Ik hoop dat die Chinezen dat nou eens fixen. ja. Dat ik gewoon een leuke boten die leuke kleuren krijgen. Wat voor kleur was het dan op je boord? Een hele mooie rode draak erop. Ja, gewoon een leuk motiefje. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. Dit is Nijsmakers, de podcast over het Libben en het Nijs in Friesland. En daar praat ik weer Mami Maarten. En in deze podcast krijgt weer de volgende 3 mansjes voor de prijs van Ingen. Janko Christ, het mansje had meer dan 4.000 mensen interviewd in zijn leven. Siebrand Grasdijk. En hoe? Dit mansje had meer dan 4.000 artikelen schreeuwen. En Arjen Boslaar, dit mansje had al meer dan 4.000 leuke appjes verstuurd in groepsapps. Mijn naam is Roelof de Vries en ik haal meer dan 4.000 voetbal- of sportwedstrijden, maar ik heb geen idee wat ik daar eigenlijk aan heb. Wij nemen het niet serieus, maar u zelfs net. Man, ben je een beetje blierd met je kledingkeus? Ja, Wat wel elkaar in de groepsapp voorbij krijgt? redelijk kleurrijk. We hebben mooi afwisseld. Roze, blauw. Mooi, Antraciet en mooi wiet. pastel. Maar gries, ik zei roze, wat Wiet. zei ik weer? Wiet Oh, ja, zei ik. oh, dat is wiet. Ja, nou ja, Ja, vind ik- leidt aan Ja, jong. maar doos zoals op een gegeven moment antraciet bij die van Siebrand. dat is het echt net. Nou, dat gries, wiet, roze, dat zei je naakt. Ja, Ja. Ben je nou telorsteld dat dat net is? een stukje humor in de groepsapp. Nou. Altijd lollig. Voor Harker lid we dat niet midden wat Janko daadwerkelijk om heeft. We krijgen concurrentie. Wie ik? Van Treien Fralje. Helene Hendricks, Middel Eck, Noah Falen. Die beginnen maar je treien een Fraljes-podcast als het ware. Oet Fries Kenees. Nee. Oh. Ja, ken ik ze collega. Ja. Ik zie ze. Oh, wat leuk. Zullen jullie daar naar luisteren in? Nee. Nijs wat vaak in het Nijsbron Friesland is de vleembasis van Jouwert. Dan get ik vaak over Loets, oerlijst. Maar nou is de oplossing. Ja. Oh, Dat lijkt het al. ja. Want hoe wist wij dat ook in? Een soort verkeersboer, toch? Ja, Denk erom. een verkeersboot met de voorbijgangers van het leven van de F24 waskorgje. Het is een waskorgjesboot, maar de tekst bescherm je gehoor. Het is zo dat dat helpt, zie je dat? Ja. Nou ja. Nou, dan ben je het wel op een hichte. Ja. Dan tikst al even een twakje naai. Wij hebben er nou weer oer. Hoe zou dat proces gaan? Van dat staan kom ik van zo'n verkeersboot. Ja. Dat is ook een van mij- documentaire, Kerst. Van mij. Ja, ze had hier van mij al lang rond. Ik hou wel vaker artikelen zien of lezen dat het gaat over van we moeten mensen goed waskrijgen. Ja. Nou ja, dat is een goed dat je dat doet. Maar uiteindelijk is dat net de oplossing natuurlijk. Als je Maar- echt wil dat mensen geen loedshinder hebben, dan moet je zorgen dat er geen loedshinder is. Maar Of zorg je dat mensen volle gehoorbescherming krijgen als ze de del fietsen. Ja, het hele maar- dorp een vergezen eerbeschermer, maar de Christ. nou ja. Misschien is dat. Maar op wie wie van zijn wie een van die ideeën? initiatief komt dit? Van waar komt dit boert? Waar zet dit de del? De gemeente, de defensie? Wie? Ja, Lieke bij gemeente. Dat Dat weet ik niet. Dat eerlijk zijn ik net zeker. Maar er zit bescherm je gehoor? Ja, dat zit hier op. Het is een draaihoek. Reetwiet. Ja. Maar voor mij een flintuurtje dinkje erin of zo, weet ik niet zeker. En eronder zit de tekst bescherm je gehoor. Maar als er dan... Dus Ja. de komst der del, de Ja, jesten, op fiets. zo'n ding, keihut. Ja. God, wat moet ik nou? Ja. Nee. Oh, Bescherm je gehoor. Ik dat krijg wisten ze dat daarvoor boer- al. Ja, precies. Oh, dus maar dan was dan... Ja. Oh ja, Ook maast er mij een dikke bouwgehoorbescherming maast erom fietsen. Wie ik Dat, een idee, maar beltjes. Dat is Ja. er langs fietst. En dat krijgt vanuit de F24. Ik is al te laatje. Ja. F24 opstijgt, dat er dan ding, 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 ding. En dan kiest kijk eens maar een trein. ja, Ja. iets. Maar goed, meer maar wat herrie is dan dus. wel een oplossing? Ja, net vleenen. nee. Maar goed, dat vinden heel soort mensen. En hield ik meer leuk dat dat toch maar mat. Want Ja, vind ik het ook. mat Ja, is maar Ja, handig. tot op zekere richting is het echt gewoon een kwestie van accepteren dat het naast aan vleembasis Ja, dan was maar doof. Ach jongen, stel niet Nee. Ontzettend. Nevens huisdokter Goh, Foekje. Komt er uit Massum heen? Deugneus. God, wat gek hè? Hij Nee. komt uit Massum. Nou, vertel maar die verhalen over de vleembasis. Nevens huisdokter Foekje Kalsbeek is het een groot probleem. Mensen die dan correct op een fiets zitten en ze aan het tasten al over haar heen krijgen. Er een risico op blauwende skeer onder het Nee, ja, oor. dan Ja. moest het inderdaad zo'n boerdel zetten. Ja, dan is het net. Nou ja, maar ik, dat maar kan maar dit vind ik doorskeren. makkelijk wat je hem zegt. Tuurlijk, wie vindt dat die vleeren de vleeren maat om, want ze maat oefenen en zo. Maar Ja. dan kies ik net zien, nou dat zal wel om 10.000 mensen gaan van voor Hoezema. Nou ja, in Moerdijk in het hek. Dus, Ja, maar dat is wel, dat is heel veel van die mensen in Moerdijk. Maar er zijn wel wat minder mensen als die les van Louis Hinder. Nou, Als je haar aan onder regels houden, dat scheelt dan heel Ja, wat. Hè? maar ze willen meer ruimte. Ze creëren die meer ruimte misschien wel. Hè, de Veens hebben we toen met vleeroefeningen. Ja, nou ja, dan is het toch wel goed dat er denk ik
bezocht wordt om daar wat aan te doen. Dus je toch ergens Oostveen in? Ja, precies. Ja. Zoals Ja, maar dan moet de hele basis ergens oorzinnen. Ja? Want dan zit je nog maar opstijgende landen, werd het meestal loert. Er is er niks onder thuis. Nou, gaan we een rondje boven de Noordzee vliegen. En ze bleven ondertussen wel opstijgende landen hier in Ljout. Daar is er nog niks onder. Dus dat, Want dat Ja, is dat vaak is zo, toch? Ja, ze gaan hier de loft in, maar uiteindelijk is er een boven zee. ja. Ja. Dus Ja, maar het gaat vaak om het land en Ja, precies. Dat maakt lawaai. Nou ja. Ik heb er totaal geen les van, dus vliegen maar die ding. Ja. Hartstikke goed. de sound of freedom. Allee, precies. Hatsa. Het is tijd voor de treien van Siebrand. De toptreien van Siebrand. Ja? Ik vies er een mooi deuntje. Hè? Ik weet nooit zo goed wanneer ik beginnen mag. Nee. Ik ben al uit Jerlte. Sam Mats Smeets Tour de France, denk Ja, de je. verwacht is nou een repo in dat zinnige Frankrijk. Ja. Ergens mij wat. Op Nog, zo'n nog bergdorp. een paar regels tekst van Dalida. Ik zocht op chansons. En toen kreeg ik deze. Kriegers tegen Kenema. Oké, op nummer 2. Vorige keer had ik het al IPM4 gewoon. Ik ging wel geregeld met IPM4. En ik vind dat IPM4 voor iedereen toegankelijk wezen moet. Nou blijkt dat dus lang net overal zat te wezen. Mensen die een beheiding hadden, die weten dat al langer. Want een heel soort bushaltes onder oren. Kist als je in een rolstoel zit of met een stok rennen mast, net goed komen. En bushaltes zijn soms te leeg. Dus zit wel bij de bushalte, maar dan is de ingang naar die bus is volle heugen. Dus dat woont nooit als mijn rolstoel is. Nou, de provincie had nou €1 miljoen beschikbaar gesteld. Nou, 1,2 miljoen op correct te wijzen. Doe maar. Ja, het is een begin. Om, Daarom zou ze dat toe maar. Dat is een schijntje. Als het just... Oh. ja, maar oké. Nou, goed. Nou, vertel, waarom is dat een kindje? Nou, dat is natuurlijk... Het IPM4, het autobezit in het algemeen. Ja. Als het just hoeveel er yield, energie en aandacht er is voor autobezitters die het alles maar naar het zin krijgen. En dat je met IPM4 reizigen en Siebrand Siebrand... van Daar ben ik Siebrand? 100% met Arjen Boslaar eens. Ik ken Maar hem die dit niet is- maken en hij is dan maar minus. Ja, Maar, Maar ja. in dit geval gaat het om bushaltes die werd soms net eens in heel soort nodig is, maar dit gewoon 20, 30 centimeter hoger matten. Dus het is een kwestie van stel tegels en dan kun je erop komen en dan kun je zelf van die bushalte de bus inrijden als met En de rolstoel route. is beweegt. En de route, ja. Nummer 2. Nummer 2. Gaat over vogelgriep. In Droege, net echt. Maar in Droegeham ben bij 2 bedrijven die zit wat in corona is vogelgriep vastgesteld, oren wikkel ongeveer. En nou vlak over de grens daar, de grens Pijn, lijkt echt 10 te vinden of zo wat. Ik weet dus dat ben 2 bedrijven in en 10 Karsplan werd nou in kwartier vogelgriep vastgesteld is. Betekent dat vast wat elk klompveebedrijf in de Karsplan een verviersverbod is. Nou, dat houdt nogal wat in. Wat dan? Dat je dus net met je besten, met je aaien rieden kennen. En ja, die maakt toch, had je bedrijf, had je hen aaien lezen, ja, die moet je toch ergens heen brengen. Is net verkeepje dus. Nee, Maar stek je niet op die bedrijf ontvangen, leuk? nee. En je willen natuurlijk zelf net die vogelgriep in je bedrijf hebben. Want dan wil al die hen aanmaken. Nou ja, dat is natuurlijk funest voor de bedrijfsviering. En er is wel een potje voor, maar ja goed, je wil Is het er net. daar vergoeding voor dan? Ja, klopt. Ja, er is een potje is van de UTU, de betekent Plomvee zelf ik om mij onder oren, zodat je wat vergoeding krijgt. Maar goed, het is natuurlijk al je gedocht wat je net op zit te watchen. Het wordt lastiger, want je moet heel bot maatregelen treffen om dat er geen vogelgriep in je bedrijf komt. En werd ADU maar kwam in de Gelderse Vallei, een gebied in Nederland wat Gelderland, we hebben een heel soort plantvelderij binnen. Daar is nou ik vogelgriep vastgesteld en dat is zelfs zo slim dat de aaien duurder 3 te worden. Aaien binnen op recordprijs en Nou, worden we leuk. ja, precies. Dus nou treft het uur aan het ik. Ja. Uur wie die net plomvee hadden binnen, maar soms wel aaien gaan willen. Ja, in de Karspel is een heel groot probleem dus. En dat zei ik burgemeester Jouke Douwe de Vries. Wij zijn wel bekend in Karspelen om de piekenhouderijen die hier al binnen. Dus ja, we hebben echt wel nooit over van hoe dat nou al gaat. Dat gaat dan heel hut, hè. Je jert het op een dag en de andere dag wordt het dan al rommen. En ja, dat hakt erin. Ja. Ja. Nou ja, dat hakt erin. En dat kun je je wel voorstellen. Als dit je leven is en je werk en de maas van leven. Is het een bedrijfsrisico, Janko? Ondernemersrisico. Nou, het is een beetje dubbel, maar zo, de meeste van deze hen die leven überhaupt zoals ik, hè? Dus Ja, nou, er is wel een verschil tussen vleispieken en leghennen. ja, precies. Ja, en dat in de Grense Peengangen ook een vleispieken. Ja, goed. Nou, we ze deer maken ooitgangers en wikkeletten misschien deer. Ja, nou eigenlijk. Maar inderdaad, die besten die de aaien lezen, ja, dat is voor die besten vervelend, maar voor de houders ook. En het is een bedrijfsrisico, maar je kent je net altijd een soort van. Ze nemen En- alle je maatregels, maar het... Maar Ja, die voor de individuele boer is het, Precies, wel, is het echt wel een klapje. Nummer 1. Nummer 1.
Get ik een bedrijf DCI van de Jouwer. Het wie een liefdbedrijf. Hier twaan heel FTE werken vaak. Nou, 3 mensen, dat fluctueert een beetje. Maar dat keurt de bootjes in de plezierveert. De koerscertificaat aan voor zodat die boten echt de merk op mochten. Of het wetter op mochten. Bedrijf is Seizelin Oernamtrosina. Hoorde jij al? De eerste al. En dat is nou heel nog verdwenen uit Friesland. Het zei zo, ben maar een paar mensen die het overwerkje matten. Maar een heel soort bootjesbedrijven die hun gegevens en al dat soort bedrijfstechnische specificaties onleverhand dat bedrijf, want dat moesten ze gekeurd worden, is nou dus ook in Chinese handen. Ja, ik moet zeggen, dat bedrijf is verdwenen, maar het bedrijf is van de een op de oren daar tegengaan. En de man die de lering hier, een Chinees, die is er maar de bedrijfsgeheimen van trokken. Ja, precies. Ja. Dat is wat oors als... Nee, ja, maar het bedrijf is het bedrijf is echt verdwenen, want ze had in China dus nou totaal wat door. Ze hier een soort certificaat dat ze dit soort bootjes keuren mochten. Dat hadden ze. Ik vrijwillig als die het nou. Maar verdwenen suggereert van, goh ja, het ging net helemaal goed of zo, maar... Nee, het is opdoekt. Ja. Bewust. Ja. En je denken nou dat, of dat we toch, dat Ja, precies. Dat, al die privégegevens nou in handen binnen van... ja, privégegevens, vooral Chinese oerriet. bedrijfsgegevens. Maar deze bedrijfsgegevens, kist die bootjes, werd hier in Friesland onder andere heel goed mee binnen, bootjes meidje, kan nou nijmaken worden in China. Maar ja, wij maken ze van ton en ook is er in China is alles goedkoper. Dus hij zaten die bootjes van 10.000 euro. Had wel wat van dat heel gedocht bij Nexperia, dat Nee. de Nederlandse oerhiet is benauwd en verschillende sectoren ik, dat op deze manier China onder kennis komt die we hier in Europa hebben. Is het een beetje wappie dit? Nee, Oh. nee, tenminste, ja, want ik zit het net, maar dat zitten mensen uit de branche. Ja. En er ben ik een vraag gesteld via Wielik van mat we uw bedrijf een beter beschermen. Mat zijn bedrijf als deze van jou wel in Chinese handen komen. Of ministers, de verantwoordelijke ministers van toen gaan zijn niks aan gaan. Maar dat blijkt nou dus wel oors zitten. Dus maar we scherpen wijzen op alle bedrijven die oernam worden toch Chinezen. Dat liep het mij heel zoen. Is dat een beetje... Ja. Ja. Want wij lezen dan de grens. Ja, nou ja, dat is uiteindelijk de politiek aan het bepalen. Maar goed, Als een Chinees komt, klopt op. Hallo, nee, doen we niet. Koreaantje klopt aan, die zegt, kom maar binnen. dat maakt misschien een afweging, meidje. Maar goed, er is nou dus wel die angst, want dat Ik zie bedrijf het had verschil dus... nooit. Nee, kan niet. Nee, nou, Nou word je gecanceld. Ja, maar nou ja, dit soort gegevens, die wordt gewoon net in buitenlandse handen. Hè? Want inderdaad was het, wat Arjen al zei, de kist heel goed keer. Kan mensen dat kopiëren. Dat ik me altijd afvraag, waarom zijn eigenlijk alle boten wiet? Ja, nou, ja, Alle boten zijn altijd wiet. Nou, als dat- we naar huis- jawel. nee, net alle jaar. Vind ik heel raar. 400% De meesten ben wie, maar net alle jaar toch. van de boten zijn wiet. Ja, ik vind dat gek. Ik hoop dat die Chinezen dat nou eens fixen. ja. Dat ik gewoon een leuke boot die leuke kleuren krijgen. Wat voor kleur was het dan op je boord? Een hele mooie rode draak erop. Ja, gewoon een leuk motiefje. Geel-blauw. Of mooi deze pasteltint, zoals wij die nou aan hebben. Weet je al waar een boot een wiet binnen? Mail dan naar je. Ja, ik heb me jou bedacht. Roelof.devries@omroepfriesland.nl. Ja. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Waar is de Fries van de week? Deze week, waar kwam deze week weer een soort in het nijs van Angela Soebel rond Henk de Jong. Welke Fries voel op bij Arjen Bosselaar? 36.0 jongen. Ja, natuurlijk. Dan weet Janko voor het ook het. Laten we direct maar even zien, dan kan Janko ik mag genieten. Ik kan het nog steeds niet echt geloven, die tijd. 36-0. Ja. Ja, ik dacht als ik ooit in de buurt kan komen van dat wereldrecord, dat is gewoon een droom. En ik bedoel, ik heb die rit van Sangwali echt honderden keren gekeken met verbazing van hoe kan je zo hard gaan en zo snel openen. Maar ja, dat ik hem nu pak, dat is echt super mooi. Wat was het maar Femke Kok? Nou, ik heb net zo volle specifiek met Femke Kok, maar dit, zij zei het, dat wereldrecord, dat stier, hoe kom ik daar ooit in de buurt? Maar dit is net in de buurt komen. Hè? Ik bedoel, 12 jaar lang het dat stien en zij doet er 3 of jou het zien onder. Ja, dat is natuurlijk fenomenaal. Ja. Dat is echt geweldig. Zie je er live voor? En toevallig heb ik zie net een heel soort reetrieden, want ik moet wel eerlijk wijzen, reetrieden. Oh. Het is al hetzelfde roentje en maar zo'n 400 meter, dat is... nou ja, sorry. Ja, voetbalveld is elke week over en ik hetzelfde voetbalveld. Dat is het ik. Maar Goed. Maar dat boeit hij net zo. Nou, Wat is dan hier van de categorie? Ja, dat vinden we alleen in Nederland leuk.
Nou, ik wil een beetje, maar net helemaal. Want de Nederlandse Mali die wordt op dit moment helemaal vertrieden. Zoveel weet ik er dan nog wel van. Ja. Jorrit Bergman met de massa staat gewoon. Zeker, heel knap. Ja. Maar goed, laten we nog heel even waarom naar Femke Kok. Ja. Ik bedoel, het is net alleen nog de manier waarop. Namelijk een heel dik wereldrecord. Het is echt, en dat verbaasde mij wel. Want we hebben natuurlijk de Aronier en iedereen Wust die een heel soort gouden medailles altijd woon. Iedereen is Schouten, Olympische Spelen, ben we altijd de beste. Maar het wie het eerste Nederlandse vrouwenrecord in 24 jaar, 26, het wie het eerste van de eeuw. Dat hiek toch net helemaal tocht. Toch een vrouw. Nederlands wereldrecord voor een vrouw. Dat maakt het de prestatie natuurlijk fenomenaal. Ik geloof de laatste Nederlandse wereldrecord weer van Annemarie Thomas. Lang liep ik alweer. Nou ja, ik zou even niet aan Annemarie Thomas, dat wist dan wel. Nee. Nee, precies. Nee, om te Jan dat het heel lang niet. Dat weer een jontje inderdaad. Dus echt heel lang niet. Janko, hast du wel eens jet van het Gila auto-effect? Ja. Echt weer? Ja, ik krijg heel op een beul van mijn band. Dit hier, Dat ik. Ja, Wat bedoel je dan maar die benen? nou, dat is dan geen auto tik. Geen autotik? Ken je dat net? Nee. Dat is toen net. Nou ja, als het een hele auto shows, dan krijg je een ram. Oh, echt? Ja. Oh, Met name mijn dochter is die had dan helemaal, dus zelfs een bus en weet ik voor elke keer krijg ik een tik op een beeld. Komt er een trein voorbij en dan krijg je 2 tikken. Ja, nee, maar op een gegeven moment werd van alles betaald. Maar mijn vrouw die parkeert altijd haar gele auto voor mijn huis. Nou ja, Die wie vroeger mijn daarom. Ford K. Die is Gila auto-tik, net weer, Gila auto-effect. dat is dat je 1 keer let op een gele auto, zul je altijd een gele auto. Een beetje de roze olifant. Toch? Hetzelfde? Nee, dat Die is zus heel heel vaak als mijn zus. Ze stoer al roze Ik denk niet aan een roze olifant, dan denk ik aan een roze olifant, toch? Ja, maar dat is wel wat oors. Maar helemaal Dat is niks. wel wat oos? Oké. Geef je. Nou, dit gaat eigenlijk over hoe volle ranenstedjes er in Friesland ben je. Oh, Oké, nee, ga door. Nee, maar is net leuk onderwerp. Nee, doe maar, ga door. Ja, maar Nee, maar doe maar. Ik vind het een leuk onderwerp. Ja, het is ook een goed onderwerp. bezig ben. Zou tot hij Nee, go vooral verder. Tommy wel wat ze Ja, ja, dat Go is, vooral verder. wel lullig toch? nee. Maar toen maar, het is belangrijk wat ze worst. Ja. Ja. De Kom maar vraag is, helemaal net zo volle aan stelen. Precies. Dat ben je eigenlijk het Ja, nou ja, dankjewel, Janko. even nu de cijfers. Als 1000 Friese inwoners pakst, hoeveel van die Friese inwoners komen dan uit de Ranenstad? 1, 10, 30, 40, 80, 100, 1000, weet ik veel. Van de 1000, hoeveel komen er uit de Ranenstad? idee. Maar Nemen ze, ja, nee, dat is dus de vraag. 4 Janko. of Oh, zo? ja. 5. Maar dus net ben in Friesland, daar komt het op Del? Of? En dan in de Ranenstad. Oh, ik nog uit de Ronenstad. 180. Ja, ik zei 4. Maar dat zei Dat hier. is 2. Nou, het is 0,6. Zo. Hey. Hey. Gefeliciteerd. Krijgt een klap voor in hasses. De 0,6 redenatie... de 1000? Ja. Ja. Is echt min, hè? Zo, dat zei het Wiebinga. Hij is vastzitter van de Nederlandse Vereniging van Makelaars. De redenatie is, in Friesland komen ze van minder yield je grut wenjen, dus verhuizen ze hierheen. Maar, zo gaat het, haast nooit. Al dus Wiebinga. Ja. Dus dat verhaal ken ik de prullenbak in. Ja, dat klopt dus gewoon net. Er komen dus net een heel soort Ranenstadjes hier en daar. Sterker nog, maar 0,6 op de 1000 inwoners is afkomstig uit de Ranenstad. Ja. Is dit een positieve ontwikkeling of zo je volume meer of minder Ranenstadjes? Is dat het officiële woord? Ja, dat zie je bij u zien. Dat die Ja, klopt, dat is het. is Ja. ik een Ja, nee, sorry, zo is het. Ja. Ik zou zeggen Ronstedelingen, maar oké. taalnaties in, krijg je dat. Ja. Daar zit er. Maar goed, dat is de vraag net. Ja, nou ja, ik ga net... Nou, ik weet, ik heb wel eens een reportage maken op oh, ja? in het Oh, weer. ja? Leuk. Ja. Ja, ik ben ooit al ter wereld 100 keer geweest. Ja, dan even Ik heb voor jou 1000 reportage. Nou ja, goed. En, maar daar, bijvoorbeeld op Aldik hebben ze er best wel les van. Ik wil bij positief, maar een hoop mensen keep je dan op. Met wel de jongerijn, plaatselijke jongerijn, die huizen net betalen kan. Ja, maar dat is dus net wie zou het Roelof krijgen. Nou ja, misschien, beste meneer de makelaar, is het in het ene gebied wat een oor als in een oorgebied. Hè? Dus, en om heel Friesland. ja, maar ik heb het net over heel Friesland. Ik heb het over de Aldik. precies. En daarbij is Maar het Janko wel bedoelt, als het er 0 in Marm en 0 in Verwet en 0 in Halen binnen, dan zit ze dus 6 Alleen. plus 6 plus 6 plus 6. Dan zit er niet eens 100 van de 1000 op Adik. Ik kan me voorstellen dat het... Het argument toch? Nee, maar dit is natuurlijk dat wel het zo. per Dat gebied in natuurlijk... Nee, op het ene gebied is de oren aan oren. Maar Ja, in de woorden, maar we hebben natuurlijk net in. Nee, want Nou Ja, die was er net, hè? nee, precies. ik heb er geworden niks. Die keer maar Nee, maar het argument wie toch zo wel graag ergens in de buurt van de Lemmerwijn. Mooi Precies. je de sneldik, best wel Niks. nog gauw in de Ranenstad. Ja. Wat ze er wijzen willen, wat ze er werkje. Die hoezen daar binnen van soort mensen best wel duur. Maar als je een duur hoes in de Ranenstad verkeerd kennen, best wel te betalen. Dat is het idee. Dus dat zult best in de regio Friesland, maar in Zuidwest-Friesland wat meer
Ronne Stetsers. Wij zien er. Echt belachelijk wordt dat. Ja, sorry, ik ken er ook niks van. Stedelingen, zie dat gewoon. Oké, Snap je nou, niet het? ja, nou, Maar schreeuw dat er gewoon. Ronne Stetsers snappen ze ik wel, ja? Du snapt het. Ronne Stetsjes snappen ze bij Verrol echt net. Lip je die leven, maar dan beter. Ik wel zin in Bami. Echt te vallen wie kan horen inderdaad. Oh, nou ja. Hier wat lang Leuk. Ga ik net om dijtocht, Janko. Maar het is wel, we zijn nou de 4e aflevering en de soest dit een pekerbroek en nou showen we deze bumper alweer. Ja, nee, maar dat had je me toch dat ik dat aanpassen moest. Maar Nee, dat heeft toch zelf zijn. Nee, Ja, man, boah, dat is net wel weer. beloofd. Net weer. Het is strijd van hier nou. Hebben we al reacties? Horen mensen nog tips? Nee? Oh, dus ik kan bol in mijn ongewenste bak. Ik zal nog even zien of er nog wat tussen zit. Oh, Maar lekker ik denk het net. Oké, nou mooi. Maar dat is toch een tip voor jezelf worden. Ja, nou best. Ik doe net meer het hele verhaal van heer en bla bla van tevoren. Want ik ben echt de enige op de hele planeet die dat nog leuk vond. Dus daar kap van mooi. Het is Dat wel- moest to the point, hè? Ja, ik moet onder andere. vond het Dus, wel Ja, dat lukt wel aardig. Ja, dus ik ga nou direct terug naar de tip. Om het wel een beetje te compenseren, Oh. heb ik wel een geluidseffect Oh, leuk. bij. Om het wat meer cachet te jagen. Oh ja. Het is ik wel een beetje een niche tip, ja, deze keer. Deze keer. Ja. Ik Nou ben ja, net op per se of iedereen er heel veel. Maar goed, oké. Oké, dan komt ie. Als het, bij de bibliotheek in Leeuwarden die boek inlevert, doe dat dan goed. Ja. Oh, dat weet ik. Mooi, ja. Helder. Oké, nou, Helder. bedankt. Ja. Want Sowieso is ding good one. Ja. En ja, daar natuurlijk wel wat vragen op, deze tip. Nee, ja, ik hier... nou ja, als het er nog over regent. Zo soepel dat het giet. Nou, ik hier gewoon mijn boeken altijd die ik dan in de kast. Maar dan moest je eerst scannen en dan in de kast. En dat wist ik niet. Dus, en daarom wie mijn boeken dus kwijtrekken. Want die leent ze dan weer. En dan, Nou, toch iets net weer in het systeem zet, dus hij kon ze net uitchecken. ja, dat kon je dan wel. Oh. Dus het boek wie fut. Dus dan ben je even persona non grata bij de bibliotheek. Echt? Maar ja, dan kun je een onderzoek instellen. Nee. Ja. En toen over de master nieuwwaarde van het boek weer betel je. Dat is, maar goed, maar uiteindelijk blijkbaar is het boek weer voen. En toen ben ik weer toch weer welkom. Maar door wie is Mooi. persona non grata bij de bibliotheek? Ja. Hoe viel dat? Ja, dat weer heftig. Ik heb ook nog een ergernis over... Voor mij. nee, ja, onder Dat is zien rubriek. Nee, maar die pak ik direct heel mooi. Want omdat we toch in de biep zijn. En want we hebben natuurlijk de biep in jou, het Blokhuis Poort. Ja, ja. Schitterend mooi, echt mooi gebouw. Ja, ja, ja. En dan heb je natuurlijk in de stad als die oude, maar een rijke historie. In Friesland maar een mooie geschiedenis. In Nederland maar een geweldige historie. En dan kom je, dan zal je boeken over de geschiedenis van uw gebied, taal, Ja. neem het maar op. En waar staan die in dat prachtige gebouw? In de meest verschrikkelijke gangjes zullen we zeggen hier. Daar ergens is in die nauwe gang die hem voor hem zeggen. Ik heb het vanmorgen opmeten, nog maar een meetlint, want zo ben ik 1 meter exact. Je stiert tussen alle boeken over de geschiedenis van Friesland in het grootste verdomhoekje van heel de Blokhuispoort. Ja, maar even voor Maar- de podcast, wat show we nou precies dan? Ja, een gang. de Heel tienste smal. gang die is ooit vind ik. Dus als het stiest om een boek uit te zieken, dan moet het soms in een deel. Ja, ik heb mijn buikje net in houden. Nee, de props zichzelf helemaal tjin die mjoren om in er een beetje fatsoenlijk langs. Dit vind ik wel typisch Fries, hoe wij maar geschiedenis, hoe wij maar uw volk en maar uw alles omgaan. Dat is in zo'n gangje is helemaal wegmoffeld. Dit ben wel de gang met de boeken van Hilke Speerstra. Onder oren, maar die van Indonesië dan maar net, want dat gaat dan weer doen in Indonesië. Is het Friese jongens, nou whatever, wissel. Dus ik een touw vastknop. Ben ik in gangbare boeken. Nee, maar bijvoorbeeld de van onze Max, ja, ik snap het. Geert Mak. Nou ja, Geert Max, die is erin daar. Max Geerts. Ja, daar is het over op Max, hè? Ja, maar die dat gankje, dat vind ik onvoorstelbaar. Ik vind het echt net leuk. Nou, haast nog mooie boeken lezen. Vorige week is natuurlijk een keer in. Ja, nee, ik ben er nog steeds bezig. Maar dit is het voordeel bij mij. Ik hang geheugen als een goudvis, dat weet je hem. Dus ik ken die boeken, die heb ik gewoon nog een keer leuk. gelezen. Mijn tante Jannie had ik nog gereageerd op die tip. Ah. En ik hoorde... Hoe de oranje koeken? Of wat? Bij en hoe Hilke speelstrijd is nog even door de oranje koeken. Ja. Ze zei, maar wel eens in Janko zitten van, kist die oranje koeken wol in de marathon dan, maar mag Oké. net on dan. Oh, jemig. Ja.
En, Is dit nou het niveau? en hoe de Indiëgangers, zo haarheid, mijn paken dus, wie dus in Indië weigeraar. Dat is heel wel, En ja. dus er wie een het gehoord, familiefeestje, toch? schoelen en zo. En ja, daar hebben we het ook gewoon. Volgens mij werd het uit de televisie dus geknipt. Dus van de mensen die Dus dan- nou, televisieshow muziek is nog een keer. nog even een keer. Mijn pa had dus weigerd 2 jaar verzetten. Daardoor had hij de eerste man van mijn tante Jannie dus net mij maken. Maar hij had dus verzetten in Venhoezen. Maar daar is dus niks meer waarom te vinden in, want er is ik een museum en et cetera. En niks meer waarom te vinden in die weigeraars. Oh, maar dat krijgt wel meer nou natuurlijk. Hè? Want in Limburg, op de Amerikaanse begraafplaats, ben alle panelen hoe zwarte soldaten vertellen. Want ja, dat past niet in het nieuwe diversiteitsbeleid van het leger van meneer Trump. Dus ja, dat er bepaalde dingen nu te skieren is waaihellen worden. Dat echt zo? is Ja. echt zo. Wat ik heb mist. Wat Ja, dat is echt... Dat is toch echt net best. Ja. Oké. Zo dit- vechten ze in Rusland, Roelof? Ik zou de rest alweer opjutten om te vechten. Oh ja. Je denkt niet aan je propaganda. Ja. We willen Oh. dan propaganda. Ja, ik denk dat dat wel meer rol dan weer zo ongeveer. Mooi ambitie van achter de tafel. hier, Recruteringsofficier. Nee, ik denk dat ik wel. Ja. Zo sto dat dan? ik ben meer een vluchter. Ja? Ja. Maar Of is er dan ik een ik heb er wel eens een nooit achter. Stel bijvoorbeeld... dat NSB'er meer? Nee, Oh. dat nee. Maar wel maar wel een vluchter. Maar als je bijvoorbeeld Miranda, die zo dat ze zegt van ja, maar het wordt erger in de band en we moeten weg. Wie zal? Ik zal. Waar gost dan hinnen? Ik zou altijd zeggen, kom maar goed, niks aan de hand. Wie zal totdat je dus... Tot het toilet is. toilet is. Maar ik is ik niet meer fut thuis. Nee, dus ik ben een vlucht, maar dan een slechte vluchter. Dat ben ik. Ja. Een vluchter die tussen zit Ik bloot. zou wel eerst Ja. denken om mijn dierbaren. Ja. Dus Jum-trein. Ja. Ik zou Jum eerst die veiligheid. En dan, als dat goed is, dat zou ik vechten. Ja? Ja, nog eens... Nou, mijn fysiek is net dusdanig dat je denk ik fysiek nee, echt maar wat goed, om mee hebben. dat kerst misschien ik. Sniper, denk ik. Ja. Sniper. Wat is dat dan? Nee, ik ben ook totaal net in om dan de wapens op te pakken, leuk. Maar Maar vechten gebeurt in Wurren net zo meer als achterin, hè? Nou, in Oekraïne wel. Ja, klopt. Maar dat is net alleen nog maar soldaten op groen. Het is een heel soort natuurlijk, online en in de lucht. Droontje besturen, dat is Ja. dan denk ik. Kijk daar, boem. 200 kilometer verder. Pieuw. Nou, uiteindelijk komt het toch gewoon op de helft van de gewone man, Do en ik. Dat ben de grootste slachtoffers, want hoe komt het? Nee, maar... Op een gegeven moment maak je gewoon waarschijnlijk. Zei iets. Nou ja, dat juist in Oekraïne nou dat er mensen gerecruiteerd worden. Die kind haast net over een oproep en Ja. noem maar op. Maar Ja. ja, dat mast wel. En dat is ook Dan heel kiest logisch. de Maar gehaktmachine dan gewoon in. goes de gehaktman van Oost-Oekraïne in. Ja. Ja. Het is te triest van worden dat we in 2024 nog altijd net 4 genoeg binnen als vrouw. Dat dit soort dingen nog neder is. Blijkbaar. Ja, Bij sommige mensen. mooi. De uitlaatklep van Roelof. Ken je hem? Het programma First Dates, NPO 3 onder oren. Ja. Ik heb Perielien van het laatste jaar, maar ja. Dat is een datingprogramma waarbij man, vrouwen, maar ik vrouw en een man om tafel zitten. Het gaat mij om de vrouwen, maar man die een date hebben bij elkaar. Oké. Snap je het? Net helemaal, maar ja. Het gaat mij om een vrouw die mijn man een date Ja. had. Ja. Snap je dat onderdeel? Ja. Heel wereldvreemd dit, maar ja, oké. Nee, maar Nee. mijn punt komt nog. Ja. Het gebeurt heel Ja, dat vaak. zal een hekel aan. Ja, had je een rubriek helemaal een hele lange opbouw. Oh, jong. En dat dan een uiteindelijk naar zo gaat. Maar vertel via Roelof. Het gaat mij erom dat als een vrouw een date had met een man, dat komt aan het einde op zo'n tafeltje waar ze zitten te eten de vraag wie betaalt de rekening. Oh. En in 80 of 90%, ik ga net echt empirisch onderzoek doen, maar ik denk dat in 80 tot 90% het geval is dat de man zei, ik betaal je wel. En dat de vrouw zei, oh, wat leuk, wat lief, wat goed, wat galant van jou. Dat is toch een ergernis. Wij willen hierin, wat is me nou leuk hoor? Ik heb het hoor. Verbaasd. Wij willen hier in Nederland meer emancipatie. Dat willen wij als jouw man weer aan tafel. Zeker, Ik. ja. Jouw niet man weer aan tafel willen dat ik. Ja, toch? Heel goed, ja. Dan willen we toch dat gewoon fot is. Tuurlijk. Dat we gewoon zeggen, we delen het. Of wat de vrouw zei, ik betaal je het. Of de man zei, ik betaal je het en de volgende keer dood. Maar net dat die vrouw dan, oh ja, de man betaalt. Dat is zo galant. Dat vind ik zo mooi. Dat kan toch niet meer in deze tijd. Maar 80 tot 90% wat er aan tafel zit van die vrouwen. Dus ik wil graag, vrouwen, steen meer op. Kom op man. Betaal gewoon zelf. Dus als Sto zo'n datingprogramma is, Siebrand, wil ik graag dat Sto zei, jij betaalt zelf maar. Want ik naar zo'n datingprogramma ging zoeken op probleem, ha. Maar
Nee, ja, ik vind het heel raar. Ja. Tuurlijk betaal je beide. Gewoon, en op een eerste date. Maar ik denk, een heel soort zult het misschien ik wel prima vinden. Een heel soort vrouw en mooie die daar dan naar zijn tafel gaan of naar zijn date om beide de helft te betalen. Maar je jaren van die drieën en je wordt een beetje deals met Grutbracht dat het sajet, zogenaamd, dat Ja. de man betaalt. Maar En dat dus is houden we dat maar niet staan. Ja, dat staat dan nergens op. Nee, vind ik. Maar ik Ik wil er een heel groot probleem van maken. Maar Ja. als een man Oh, dat betalen snapt wil... het wel net. Nee, ik denk stel dat ik van alles net snap. Als een man betalen wil en een vrouw zegt... Nou ja, prima, wat galant van je. Dan is het toch niks mis mee. Ja, dat snap je punt dus net. Dat snap je punt wel, denk ik. Hij snapt, ja. Ik snap het ik wel. Maar ik Nee, ben nou, nou- ik snap die punt wel, maar ik snap net dat het zo'n groot punt van makkest. ja, maar dat is zijn baan. Ja, Maar goed, blijkbaar. als onderdeel de, van deze maar rubriek. ik ben al 20 jaar maar meer dan, dus ik weet niks Nee. van de hele daterij. Mhm. Ik weet Nee. net, wij zijn al Terwijl even. Gelien moest toch nog alles betalen. Precies, maar hoe is dat in de normale wereld? Dus je Los hebt van- niet steeds ja, hoor. ja, dat is, Ja, dat ik- is het Ik meeste. ben de nog twee ik hier. ben de jongste, ja. Ja, goed. Ik kan alleen maar van mezelf spreken. Ja, maar Maar- hoe is dat Sint-Wurg? Ja, wat nou, ik ga geen idee hoe dat zeg maar, in brede zin is. Maar bij u is van mij dealden we gewoon aan het begin. Mhm. Ja. En Aan het begin, en nou? nou ja, en daarna misschien dan de een en dan de oor. De haast erin nog achterhoor. We zien een beetje een soort van kiet. En op een gegeven moment, als je in een relatie komt, nou ja, dan vindt zijn eigen manier daar wel in. Ja. Ik zou meteen ook kleerwijs. Dat ik dan op tafel zit, zo maar mijn famke en die zei, nou, ik wil graag dat jij, want ik vind het zo leuk dat een man dat dan betaalt, echt toch galant. Zo meteen ook kleerwijzen. Dat is net geëmancipeerd oprotten. Ik heb liever dit dan dat je naar Aure in een tikkie krijgt van €8,44 omdat stoot 2 bitterballen en 2 cola gewoon heeft. Was er nog graag tips hè, van die rubriek? Ik zou het wel leuk vinden om uit de bevolking zelf wat tips die ik dan als een doorgeef lijkt. Maar de eerste, wie je al direct bent, hij kan wel in de magneton dus door aan. Ja. Had je maar net Tante Jannie. de magneton aanzetten, vind ik direct al eigenlijk een toevoeging. Ja, mail mij dan even de Friers van de week. Dat scheelt mij ook wel. Ik toch bij deze weer een oproep. Hajo een tip die Janko Broekekin van Sien Tips. Mail dat dan naar roelof.devriezet@friesland.nl. Want nee, ik heb nog net mijn mailadres, mijn nijsmakkers ommaken. Mail dat dan naar roelof.devriezet@friesland.nl. Een tip van het leven van Janko. Dit weer nijsmakkers. Volgende week weer mijn nije meismakkers. Hoi. Maismakkers. Nijsmakkers.